laten zien. Volgend jaar reserve eerste klas, echt een fantastisch niveau. En wederom fantastisch gedaan en heel veel plezier. En Toon, namens het bestuur... Hij drinkt niet. Nee, maar dat is goed. Man. Proficiat, het behalen van het kampioenschap. Dankjewel. Met zaterdag 2, we zouden het niet eigenlijk zaterdag 1 moeten noemen. Ja, nou, daar hoopten we eigenlijk wel. Dat hadden we niet zo laag hoeven. Dat is technisch niet mogelijk, geloof ik, hè? Nee, dan moet je een bestuur hebben, een voorzitter en een penningmeester. En we hebben maar één blauw wiel 1 en dat is op zondag. Dat is op zondag, ja, inderdaad. Misschien komen we nog wel een keer op zaterdag. Ja, vandaag gewonnen met 2-0. Je dacht aanvankelijk dat een gelijkspel voldoende was. Maar dat was niet zo. Nee, dat was niet zo. Maar uiteindelijk stonden we bij een gelijkspel 47 goals voor. Met 9 punten voorsprong op de tweede. Dus 47 goals maken zij niet in 3 wedstrijden. Dus uiteindelijk had ik voor mijn gevoel waren we dan toch wel kampioen. Ja, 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 goed. Maar je mag het wat vieren als het ook technisch het kan. Hè? Wiskundige die niet meer achterhaald kan worden. Hè? Qua punten moesten we winnen. Ja, en dat hebben we gedaan. We hebben een leuk team. We hebben een heel leuk team en het team wordt nog beter. Nee, we gaan volgend jaar natuurlijk naar de eerste klas. En Alexander Mol sluit aan, Martijn Verloon sluit aan en Johnny Laat als keeper sluit aan. Ja, het zal nodig zijn denk ik, want ja, je komt weer een klasse hoger. En ja, daar is toch, daar is het weer wat, ja, krijg je toch weer iets meer weerstand denk ik. Ja, dan krijg je meer niveau. Wij trainen in principe maar 1 keer in de week. Behalve in het oefenprogramma, dan gaan we 2 keer in de week trainen aan voetballen. Dus een bepaalde basis te leggen. Dus we zullen nog zuiverder moeten spelen, nog beter op balbezit en nog meer onze techniek moeten gebruiken. Nou, kijk eens aan. Ja, je zit zelf een beetje in de lappenmand. Begin het wat te horen met je knie, want ik zie een hele grote brace om je knie. Ja, nou goed, ik heb mijn voorste kruisband helemaal afgescheurd. Ik mag in principe nooit meer voetballen. Dus het gehos heb ik net ook maar niet meegedaan, uit voorzorg. Maar het herstelt goed. Oké, okay, ik wens je heel veel sterkte en vanavond een fijn feestje. Maar ja, jij drinkt niet, hè? Nee, dan moeten we eens opletten vandaag. Vandaag wel, Toon? Ik pak 2 Baileys. Oh, nou, dan kom ik eens kijken, want dat gebeurt normaal gesproken nooit. Er wordt met bier gegooid, met drank gegooid. Dat is allemaal geweldig. Ik zou zeggen bedankt en ga snel naar het feestje. Dankjewel, Peter. Ja, die kan. Ja, weet je wat, het zou ook passen, jongens. We gaan weer even. Hop. Ja, Rob Lindenburg, vanuit de proficiat, met het behalen van het kampioenschap. Ja, het begint een beetje gewoontjes te worden bij jullie, hè? Ja, dat klopt, dat klopt. Het is de vierde, niet de vierde op rij, maar wel de vierde keer. Dus het wordt vrij normaal, ja. Ja, inderdaad. Maar ja, goed, het is er niet minder gezellig om, zeg ik. Nee. Dit is voor mij de mooiste, denk ik wel, want het is mijn laatste. Oh, stop je ermee? Ja, het is mooi geweest. Jongens, een jonge bloem. Ja, dat klopt. Maar die jongen staat te trappelen. Ik moet ze een kans geven. Oh, je vindt dat je ander in de weg staat. Ja, je staat talent in de weg. Ja, ja, zo'n Christian van den Broek, als je vandaag ziet, die vrije trap. Ja, dat is ongekend. Dus die moet je gewoon een kans geven. Ja. Ja, we kunnen er allemaal een beetje om lachen, maar volgend jaar kampioen en volgend jaar naar een hogere klasse, eerste klasse, ja. Dan kom je weer een ander kaliber tegen. Ja, dan zullen die jongens 2 keer in de week moeten trainen of iets van zichzelf erbij doen, want er zijn erbij die zullen wel iets erbij moeten doen. Ja, ik kan me dat voorstellen, want het is op 1 na hoogste klasse dan in Nederland, ja, hè? Ja, ja, als we volgend jaar de jongens nog een keer promoveren, spelen ze gelijk als Blauw-Geel 2. Ja, je moet kijken. Maar ik heb gehoord dat er volgend jaar mooi wat aanwas komt. Ik hoor dat Alexander Mols erbij komt en nog wat namen. Ja, ja, ik heb gehoord Alexander Mols. Nog een paar namen meer, maar die mogen we nog niet zeggen. Want die hebben het nog niet officieel bij een eigen club kenbaar gemaakt. Of is het een kwestie van prijs? Misschien. Daar staat de pers voor ligt. Ik mag niet meer zeggen. Dus... Nou, ik wens je in ieder geval een geweldig feestje. Dat gaat wel lukken, gezellig stel. En ik zei straks tegen Toon nog, het is gewoon een heel goed stel. Ja, ja, zeker, zeker. En volgende week maken we een groot feest wel met de bus. Aanhang mee, dus dat komt helemaal goed. Nou, kijk eens aan. Dankjewel. Ja, dankjewel Peter.